Het recept van deze week zijn macarons. Voor mijn recept heb ik als vulling een hele frisse lemongurd gebruikt. Zeker in de lente en de zomeropkomst komt de zoetzure smaak van citroen in de macarons extra goed tot z'n recht. Mijn naam is Ad Klaassen van Ad Klaar Kookstudio. Amandelschaalsel in een keukenmachine fijnmalen. Dit doe ik met korte impulsen. Zo voorkom je dat de amandel warm wordt en olie vrijkomt. Voeg een gedeelte van de poedersuiker toe en herhaal weer met korte impulsen. Zeef de amandelpoeder en de poedersuiker door een fijne zeef. Meng met 1/3 van het eiwit. Voeg gele kleurstof toe en roer tot een gladde massa. Ontvet beslagkom en garde met citroensap. Doe suiker en water in een steelpan en kook tot 120 graden Celsius. Klop intussen het overige eiwit in een ontvette beslagkom. Voeg dan geleidelijk de kokende suikermassa toe en blijf kloppen tot het schuim op kamertemperatuur is. Meng eerst 1/3 van het schuim met de amandelmassa. Spatel het overige eiwit met een spatel door de amandelmassa tot een glad beslag ontstaat. Klop het geheel even kort tot het beslag langzaam uitloopt. Dit heet macroneren. Spuit op een bakplaat en laat 30 minuten drogen. Bak in een oven van 150 graden 12 minuten. Spuit op de ene helft van de macarons botercrème en spuit in het midden de lemon curd. Plaats de andere helft op de macaron. Dat was het weer voor vandaag. Heb je naar aanleiding van deze video vragen, suggesties of opmerkingen? Laat het me weten door een berichtje in de comments te plaatsen onder deze video. Wil je meer van dit soort video's? Abonneer je dan op Ad Klaar Kookstudio en geef het een like en deel het met je vrienden. Bedankt voor je aandacht en graag tot de volgende video. Bye bye!